Mensen, ik heb het anders gedaan. Alvorens ik van start ga, wil ik ieder groeten. Me barobla. Die Allah de konde pipli. Me barobla. Die Allah samaina higo tapu me barobla. Obla wil zeggen groeten. Een vriendelijke groet naar ieder vriend en vijand. Voordat ik begin met mijn takkie, wil ik eerst dit kwijt. Ik heb iets gezet op mijn status. En als ik pot op mijn status, usap van de geleerde betakwan sanitaki. Er bestaan domme mensen. Er bestaan domme mensen. En niemand is eens om te horen dat er domme mensen bestaan. Maar wat de meneer niet heeft gezegd, wat is dom, wat is slim. Wanneer ben je dom, wanneer ben je knap. Dat moest ook uitgelegd worden aan de mensen. Want als u zegt dat mensen dom zijn, dan moet je het kunnen overtuigen. Als dom bij jou past en als slim bij jou past. Wel, ik ga de mensen dit meegeven. Er bestaan werkelijk domme mensen. En er bestaan ook intelligente mensen en domme mensen en slimme mensen. Alles in elkaar. Dan ga ik jullie uitleggen hoe het komt dat er domme mensen bestaan. En hoe het komt dat er slimme mensen bestaan. Ik had daar net een gesprek met een mevrouw. En ze zegt, mevrouw, ik ben niet eens met je. Taki libis madon. No was maar do, mita kano true. Mita zeide me gado mek lelijk. Nanga mooi. Zeide me gado mek boom. Nanga ogri. Zeide me in alibi. Gado mek lang en kort. Waarom heeft God gemaakt dik en dun? Huh? En waarom bestaat het woord domheid niet? Domheid bestaat er werkelijk. Maar wanneer ben je dom? Je bent pas dom. Je bent dom voor dat stuk dat asma e chako na you en mino sabing dat op een moment dat hij mag tak mi dong. Dat temi oduwa san baka sa you no man dat bijna mi mag gebruiken aan woord domheid baka na you na motego fuseide. Mensen weten dat er domme mensen bestaan. Maar weet je waarom het domheid wordt vercamoufleerd? En het domheid wordt geschuild achter donkere gordijnen? Weten jullie waarom? Het woord domheid is hard om aan te horen. Men zegt je moet het niet zo grof gebruiken. Mensen kunnen het anders gaan opvatten. Maar geloof me, het is hard om te horen dat mensen dom zijn. Maar de waarheid en de realiteit wees anders. Weten jullie waarom? Als ik bijvoorbeeld een meubelmaker ben en ik maak mooie meubels en op het moment dat ik u ga wijzen, meneer of mevrouw, je moet je houtje moker omgekeerd. Je houdt je zaag waar de tanden zijn. Dan weet je wat je als eerste wat in je opkomt als mens. Ama is doere. Want omelis milera man, takwa ambra ine hoor pe a klaude, je hoor na a handvat. Dat is op zo doen meestal. Dan je moet taki kuna tega man takama dong. Laten we het camoufleren. Dan weet je wat ik ga zeggen? Je bent minder knap. Het tegenovergestelde van domheid wordt gecamoufleerd om te zeggen dat je minder knap bent. Het tegenovergestelde van domheid gaat een woord uitwijzen, je bent niet intelligent genoeg. Het andere woord van domheid, om niet beledigd te worden, ga je zeggen, je hebt niet zoveel inzichten op zaken. Het andere woord van domheid gaat men weer camoufleren, takkie jongen. Je let minder op, je moet beter gaan opletten. Maar uiteindelijk, een moederterm voor de woorden die mensen camoufleren, is domheid.
Begrijpt u? Ik zeg het altijd, ik ben niet geschoold. Ik heb geen enkele titels in mijn leven. Maar inzicht wat ik heb, hebben zelfs de doctoranders niet. De topslimme rikken hebben het niet. Ik ben een geboren profeet. Mensen wisten het niet, maar ik ga mensen steeds wijzen wie ik ben. Men mag zeggen dat na scoren e poerdong. Wel, die ben ga scoren, mi no be wan doen mijn best. Omdat juffrouw be wan leer mi san sam sabikba. En mi no loop herhaling. Het andere woord van dom camoufleert men in allerlei vormen. Daarom zegt men zogenaamd, het is hard om aan te horen om te zeggen dat mensen dom zijn. Anders zouden het woord krobialistisch gebruiken. Buricilistisch, asilistisch, kaulistisch, krabitalistisch. Je verstaan? Alle soort listische dingen gebruikt voor camoufleer en domheid sa you abi. En daarom zeg ik, achter elke realiteit verbloemt men, is men bezig met camouflage. Achter alle wijsheden, achter alle waarheden, verschuilt men de waarheid soms eigenlijk achter rookgordijnen. Is iets dat ik dagelijks meemaak. Als flow lelijk is, moet je niet bang om te zeggen dat ik lelijk ben. Waarom als mensen mooi zijn, worden ze altijd gecomplimenteerd. En er is geen vuiltje aan de lucht. Maar waarom als de persoon minder mooi is, en als men het zegt, ga je altijd horen dat het een belediging is. Nee, het is de realiteit. En dat is het probleem die jullie mensen hebben in de wereld. Ik praat met de wereld. Ik ben geen doctorandus. Toch? Ik ben geen doctorandus. Maar, het is am abi. Ik ben takenkba. If mi edega failing no was man obayen. Apori akufkaf. Ik heb één geluk. Je etak nangami. En daarom ik die demo tegen deze mananga. A Lerie tori. A Lerie. Winti tori o tak tide. Usap tak mine tak apukutora nga kromati tori toch. De tor sa me takina winti tori. Ten eerste. Ik stoor me in abribi in samide. Ik stoor me dagelijks. Weet je waarom ik me stoor? Het is lastig als er geen eenheid is binnen ons winti geloof. Het is lastig. Ik zeg het altijd, unu lek ningre, unu no fena eenheid. Mine tak tak rumo van een fosie, maar men gaat het verbloemen en we doen alsof, maar in het werkelijkheid une mene nga usrevi. En usap mawa mama pritpangi, en na pritpangi mi, e mekis ma tegen mi. Na pritpangi mi, e meks ma e boose mi. Die beta katori op een bepaalde bangara oma, sa e bemoei in relatie voor de chief ding, lek de be moro betre. En ik heb eentje van dichtbij meegemaakt. Begrijp je? En die beta katori, dat omet sma, no lobatori. Maar na zomaar woko fetanga me omdat mine leed toch. Liba punt dat man een tori met jou gewoon is de realiteit. Bijvoorbeeld. A Lerie fu winti. Sana Lerie. Sana Lerie. Altijd met accidents mataki suma na ga wang. Suma sot wana bigie wang. A Lerie of a Sabie. A Lerie of a Sabie. Alla san de ondergrond tapu san de ingrond tapu onder a song. Ben de kaba. Na te you Sabie. Nee, je teki Lerie. En a Sabie ben de kontong, a Sabie ben de bifo kaba. Maar pa Sabie komoto, a Sabie komoto fu wan pesi. Pei denki a Sabie komoto, a Sabie komoto na nana. A Sabie komoto na mafabra, gadu. Saishi a nana kedwa man kedwa pong. Tata yanken ponu. Allah. Tata yang tata sabala gado hot
Na a wijsheid voor gado elip in sma. En tena a gado wijsheid elip in you. No was man no ma from you. En im lukutaki ik kom meestal live voor op een grond tapu ai. Maar er is weer een groep. Sa is santidesma, e chadesma gobo west in wa eigenlijk wang. Kutaki, ze praten zelf overtuigend. Over wat zij zeggen is de waarheid. Terwijl men gewoon de waarheid verbloemt achter leugens. En dat hoor je in bepaalde programma's vaak genoeg. Dan we broken you. Lek familie ja. Faadukong. Taki mi sabi meki balbrug dresi. Faadukong. Tak isabi bor apatu dati fute wans mano sab meki ching. Da ye make up chin dati. Faadu kong takwasma ekon kotwa luku dat you kot aluku di asma da ye shisana a family probleem. Faadu kong takwasma ekona you en ikategasma sa e gebeurt in oso en wat er was gebeurd in het verleden. Mek isitaki wagi e kier trouwang dat is sa een vloek was uitgesproken. Hoe komt dat? Dat mo broken tide junu. Usap fade sanat et dukong. Na wan sabi sa eta in you. Da a sabi sa eta in you. Da te you sabi du asani. Da yo leri wan trawang. A sabi sande in you. Het is een geestelijk ding. Die met jou communiceert. Precies als iemand bij jou zou komen om een luku te doen. De mensen die bij mij komen, jullie weten het. Ik schep niet op als anderen. Ik roep ook geen mensen op om bij mij te komen baden. Die arrogantie en die intelligentie. Meneer Pajuros, ik ben in mijn eigen huis. Dus meneer loks me uit voor Kami, voor Koroko. Isabita, ik heb al een basis opgebouwd in mijn leven. Begrijp je? Het klein beetje geld wat ik had verdiend, of heb verdiend, ik weet ermee om te gaan. En daarom meneer go pot druk op no alibisma. Dat men leg u uit taki a Sabie. Er is iets dat in jou communiceert, dat naar een geestelijke. Iemand komt bij jou en het geestelijk die in jou woont, dat ding die met jou communiceert, ik moet me fugado. Dakuta kwansma okona yufuko wasi, of awinti kotwa lukuna dape asane begin, da awinti o leg you uit taki, a probleem sap shi dape na por futu, na so a probleem dat kon, met tide na de you futu e pori. Da sa a geestelijke a yeye sa eta in you. A ik, je eigen geestelijke die in jou zit, die in jou woont, gaat communiceren met ziel en geest. Dat o communiceren naar jou tegen taki a soros aan de na futu dati. Waka go na gotro. Piki konsaka wiri. Teka konsaka wiri. Foma konsaka wiri. Potwa penti drang na ini. Potip chimpemba na ini. They carga donen drilesi. They begi. Lati begi. They taya soro jeng. No, they tay a wiri jeng. Nang wa wet cross in e futu. Da baka 3 day. Da yo shitaki wan verandering o begin kong na a futu. Da if a futu ben pori. Da yo shitaki a futu o begin fen wan bepaalde genezing. Da wat denk je dat er gaat gebeuren? Dan gaat hij opschrijven. Voor akoni san de in you. Da akoni san char akoni konji you. Ayeye san char akoni ko in you. Tegi you fa yum dress asma. Da iji gehoor na asansa elip in you. Da te you di a gehoor komit apis dati. Da asan dat ook communiceer na you. Da if wan smade dape, da au skriving. Gaat de persoon een pen en een papier nemen, dan gaat de persoon beginnen te schrijven. Opa heeft gezegd, als iemand met zo'n probleem komt, moet je konsakawiri nemen, penba nemen, een penki drang.
Dan ga je het met een witte doek binden. Tap een wond voor astma. En na 3 dagen gaat u beginnen te zien dat er een resultaat gaat komen. Mikado. Na Lerie of na Sabie? Hoe pik je me mensen? Na Lerie of na Sabie? If a Sabie not there in you, you know ma Lerie. Hoe zie je zogenaamde profeet? De winti profeet? De gelukzoekers? Sa ejines ma walo dondo Lerie? Dat is maar een trappen naar ini. Hoe verstaan? Lerie grani. Maar Sabie na bigie wang. Sabie na bigie wang voor Lerie. Sabie ben de fosie Lerie. Dana a Sabie eko in you. Dat de a Sabie sande in you. Chawa koni konadoro. Dana a Sabie e make you Lerie. Zuiver. Je hebt het mooi gezegd, Lerie. Sabie. En je leert. Wat je al weet, ga je verder leren. Dat is alles. Daarom word ik boos. Daarom heb ik zoveel concurrentie. Daarom haten ze me. Daarom is ieder boos op mij. Begrijpt u? Leer je nog een oermoro Sabie. Wat lek van me een bepaalde patu. Ik heb het niet geleerd van mijn oma. Lek van me een bepaalde uroko. Mino leren voor mijn tante. Lek van me is een bepaalde sani. Mino leren voor trasma. Alles wat je krijgt van iemand is winst. Weten jullie dat? De mij leed je nu. Hoe de mij je wel al Lerie. En mij je rubaka. Alasan sa yu grandma je si na be Lerie. Na Lerie. Maar alasan je kisi. Bij. Moet je eens winst voor jou. Begrijpen jullie? Daarom te de ma elei. Dat de man e die kulturu Lerie. Zo lei man. Dat wat ik al Lerie voor grandma en grandpa. If grandpa bent een fout. Leren jullie die fouten dingen van opa ook. If oma Lerie. Ai, hoe je Hoe je If opa bent een fout. Le hati moro soro. Ni mang na wakiri mang. Hati moro soro. Meneer, ja mevrouw. De mij leed je nu. Walo leed de mij leren nu. Zo leed. En dan met we promo nu. Dali si saka. De leren nu. Ai. Hebben jullie gehoord? Dame komba kanatori. Uatak Lerie tori anga mi dat tiremo ju Lerie tori. Sawe merk op in een winti geloof. Wat merken jullie op mensen in het winti geloof? Na Lerie die we Lerie, mek ala de inge dansa srefi. Na Lerie do Lerie, mek ala de cabra netina srefi. Na Lerie do Lerie. Mek alasma ekisa sem Ingelees. Na Lerie do Lerie. Mek alasma wasa sem hebi watra. Na Lerie do Lerie. Mek de me kwisanin alasma ai asem. Na Lerie do Lerie. Mek alama de karukra asem fasi. Na Lerie do Lerie. Mek alasma sasas ekisa sem lebalees. Ana trobe van lebadis af kama weino. Ana trobe van lebadis naf para. Ana trobe van lebadis naf kotika. Ana trobe van lebadis af da propagni. Na sem lebaleis. Na Lerie do Lerie. Na Lerie do Lerie. Me gushi dak ala de kromanti futu e dansa srefi. Na Lerie do Lerie. Mek ala tap kromanti na srefi.
Daar deed die wat mogen dansen, want dat kromati dat een dansen anders. Volgens van a winti e dans in eng, dat die enoboom. Want na Lerie stoppen jullie met stommiteiten. Stoppen jullie met stommiteiten. Alla figa no lange asrefi. A winti bribi voor unu na afkijkerij. En ik doe niet mee. Daar op je kisimi. Deze afsa op je taki. Meneer, wat tak de saak, man? Di douambako adoma nenge. Di douambako adoma nenge. Wansi douambako adoma nenge. Wansi douambako adoma nenge. Di douambako achai sonikong. Wansa achai soniko adoma nenge. Data obia be pikimi. A Lerie voor libisma. Dan a Lerie voor winti. Die scheiding moeten jullie weten te maken. En daarom moet je kijken, het winti geloof van ons is een standaard systeem. A ingi pai voor jou. A winti tak mim doen zo. Dan a somo doe je ingi pai voor jou. A leba pai voor jou. Minom doen lek familie gwen do di trawang. A leba pai voor jou mus pot zo. A pai di mogo pai. Liba ji you. Ano a pai sa mi ben pai ji a trawang. A pai fu you. E go tra fasi baka. A pisi fu you bigisma. Nooit je no moest trouwen. Is wens. Maar leren jullie communiceren. Van het stukje van mens en geest. En dat kunnen jullie niet. En op het moment dat iemand opstaat. Om jullie de wegwijs te maken. Wat de inhoudelijke is van het winti bigiwang. De malopwasan etaki. Lukusuma etaki chimboy no kis Lerie. Apa ya. De malopwasan la kera for aje la foto erep ino kis Lerie. Api we luka pepe ruka. Ulobasan da jain ulopwasan bonuma lobali de trawere fa de no kis Lerie. De lopkot onova traba lo kis Lerie la bel lukude la bel lafu. Na kaleri sa de kisibek de wake kroy ala umas watap de jari. Bepaalde ma ekot odo. Bepaalde smij kot odo die flow. Tak na Lerie flow no kis Lerie sa flow. Sabi natuurlijk, mi no wan de tingi Lerie fu no. Want hij mi tek de Lerie fu bepaalde man dat de sem saf de modu. En mi tek a Lerie bepaalde man. Dat de sem saf sa de du modu tu. Isa ome bonu man sam sabi mika op een filiaal voor de tap mijari. Wat na standaard toch? Huh? Isa ome bonu man. Mika op een her filiaal. Wat tra etage tap mijari. Dat was standaard systeem. Dat wordt een standaard systeem. Na sem kromanti versje godoro. Na sem pawinti tongo egodoro. Na sem san egodoro. Na sem wasi, alasan na sem. Natuurlijk, if no de mi play wan poku dat tap mi jari, da a poku man go play up sem poku dat die no na brokopono, is het natuurlijk een nieuwe lied. Maar if mina aanhang van poku man, mi sa tak de poku na oru poku to. Woi, de wani kiri mi. Lerie kisi Sabie. Lerie de beji witi Lerie. Heer die de met jou al witi Lerie tak san le sing so. Mo leg hoe een strotere uit. A singi sa we singi. Ano uno abeng. Na wa konfo singing. Na wa yeye singing. Dat a yeye singing. Dat we take over. U kan play like we de origineel. Maar origineel schreef na je sabe bar net tapu. Na een singing. Dat wins u an corrigeer. U kan saptaki unom gedrag ulek la una basigi. De bij wa keurs basigi af. Dat bek fam de jamine bomu ina nga pokuma de singiere. Ala poku sa u singi me dansi. Mi lop yere geluid na miesi. Mi nego let tum sit op die som dat die wins mo play taki na Adolfina be singa poku dat lek fa you want sebe da be singi. Toch? Lek fa you want sebe da be singi. Mi kan play tak mo singing, maar ik kan brief mi anoma beng. Maar vast van bepaalde maar ik gedrag ding, is dat denk ik daarbij singing. U denk dat winti is reka so nanga singing. Daarom ben mi aprespect die ala pokumang. I singen fout of no singen boom, me dansi.
Ano singe srekasma, singe na teyugba, da je jasma wa prisiri. Da prisiri sa je jasma, da imag dans ika seki bela. Isabi toch want udoro succes, da wo mek prisiri. Daarom ik alla pokuma sa e complain na mi, nooit meer gepot dema onder druk. Dat singe ne sing so. We ef singe ne sing so, zei de misref ne op mi egi ben. Daarom ik no wa pokuman, kleiber Sabie, ala de masa pleja na mi ba de brada bosse, ala de masa mi konanga de ma in contact ba, usap taki a flows disi, flow, neko pot druk die no wa pokuman. Dat is jullie afdeling. Mineko bluff no wa pokuma beledig pokuman, of mo probeer voehaal pokuman neer. Ik doe het niet. Mijn afdeling is naf strika asma. Mijn afdeling naf potiwiri jasma. Mijn afdeling naf dresasma. A afdeling voor unu naf kom mek prisiri nang asma. Waar of niet waar? Hoe zijn jullie bang om te communiceren? En daarom heb ik me tegen deze mataki. We moeten eigenlijk al dit soort dingen niet stoppen. Anders a generatie sa ik kom baka unu en tek de sem don san dat Lerie. En dat met me taki domheid bestaat er. Daarom zeg ik dat domheid er bestaat. Er zijn domme mensen. Je zit er bij mannen en je zit er bij vrouwen. Er zijn domme mensen. Ik ben ook een van ze. Weet je waarom? Mino sabroka een computer toch? Dat ben ik dom, ja. Maar waarom ga je zeggen dat ik niet dom ben? Alleen dat ik niet boos moet worden. Dan ga je het verbloemen. Ik bedoel niet dat je dom bent. Maar zo knap ben je ook niet. Je wil niet leren. Je hoofd is beknap. Is beknapheid ook geen domheid? Of niet? Huh? Is dat niet het geval? Ja toch? Boy, is dat ook niet het geval? Huh? Dus, als we doen in een winter geloof, ik zeg het altijd, ik werk niet uit mezelf. Ik werk met het geestelijke. Het geestelijke wat in mij woont, ik heb leren dealen ermee. Ik heb leren leven. Het brug tussen mens en geest heb ik leren te scheiden. En dat kunnen velen niet. En daarom moet je kijken, die Lerie gaat door. Leksami betaking. Yap trama sango wasa presi. A mabe shitaki opa. E pepre bakru. Amano sapsa opa be poti ina pepre. Fukura pepre na smash ching. Ama ego langa langa na woyo. Amange baye alata pepre. Amange karasma kong. Amange peprasma. E peprasma heristing. Want amang zogenaamd ekis winti. Daarmee peprasma chimi. Tegen is maar dat terema me sandalu na de winti kamp ongedoe aangifte. Tramang no sapurta kruye nasma. Ama shitaki agokane amagawan presi. Ama shitak abonuma dat be platouru asma. De anosap fasande en hij vond het leuk. Ama e play pour bakru. Ame go langa langa. Ame bij wan platouru. E platouru asma. Mensen, hoe gaan doen aangifte? We gaan naar presi. Abonnement. Anosap jep asma na een bepaalde sani. Sa ei doe. Ei kan palem tapas ma heristing. Ei let faya jas masting. Petra wan beschreef benko las libi. Mensen, aangifte. If you gonna wan presi. Abonnement en me sandal you. Lichamelijk. Aangifte. Hoe gaan doen aangifte? Dat want taki, het zijn de mensen die meestal vertellen hoe geweldig ze zijn. If u gaan naar abonnement, amang e kant wat er nou taboe zijn smeersen zo poepen. A wat er op worong, a wat er nee ruim op nooit. Is dat sa im doe? U go doe aangifte, tak ama de bezig e vernietig je geestelijk. If u gaan abonnement kampu, kaba abonnement beshi tak tapsi de me kwisan in sma ai. Ma ano sapsare sansare sma be kwisin de ai. Ame kwisan inu ai. Broko ai. Chabopaldo bruyako inu libi. Aangifte. Politie, er is werk voor jullie.
Uno kampai wan bonuma da eme sandalunu. Uno kango tek sreka na worden jullie mishandeld. Dora Obiama. En die zijn bang om jullie kwabbels open te maken. Zeggen jullie het? Uno kango da bonuma eme ku trap tap slipper. Uno kango da bonuma e pot futu in a prapi. Da e tegu takum wasing. Abonuma no kakong da e teki Sabe si dape? Sana dat? Rosemary, sadati. Mine karneng. Uno kango da bonuma e pot bepaalde san in watra junu fu wasi. Da e tegu takum dringe. Wete wa obiama oju wa biongo. Wa bilongo. Amu dringe fosie. If we go one bonu kampu, abonuma opot fire dansi junu fu going fire, make a force go to. If we go one press abonuma set batra obia junu, e so rufa gewelda nanga batra obia, puse mas go na batra tu. If we go one bonu kampu, wan jebri e bare tapu kawa ye go in watra, ye go in batra. Mama sa sreka batra jine go in ulureng, do puse go na batra tu. Wat ino kan jimwa sani da you serve ne go ini. Anokang. En dat na den dondo Lerie. Dat na den dondo Lerie. Mensen nemen klakkeloos dingen over van de voorouders. En als opa het al die jaren fout gedaan heeft. En jullie werken niet met het geestelijke. Omdat velen van jullie. Weet je wat er gebeurt? Jullie nemen dingen over. Klakkeloze dingen over. Het komt ervan. Te apano de moro. A mano de moro sabe bonu. Ulonte ka buku. Fu oma, ulonte ka buku fu opa, ma uno sapsa na de trefu. Uno sapsa opa, ben du, mek e pot so wasani, mek te a broma sma na a pepre, as mane fire ne sting. Dat na apisi sa uno sabi. E daarom ik im luku taki, so langa was ma po e de winti. As ma las libi, a eerste sansare ma e broko go na ina dofo. Familie e feti om a Lerie. Opa no dede niet eens today. Direct zo gaan am trouwebar. Hey. Opa Abra. Opa Abra. Opa Abra dat mek ala de inge dansa sem. Opa Abra dat mek ala de kromante sreka sem. Opa Abra dat wat ik heb opa ben doe een fout. A fout e godoro. En dat na apisi fu Lerie na nga Sabie. Mi familie de ja. Mojo wa geheim baka. Mine fugaf tegunu. Dide pabe mek moeite Jimmy. Had ik deze vragen ook naar hun. U was mi anu u Jim Grow wiri. Mi aksi taki pa. Fami mus prati bakru. Apa tegi mi tak flow. If you say wango prati bakru de go prating. Mi taka kill dis ne mine langami. Mi taki pa. Famo kot luku. Wat ino Jimmy speakri. Ino chamga kerpola ni go by speakri. Pa ino purmika doro de te mitaka somi muskot lukanga karta. Ino Jim waya famo kot luku. A pategi mitaki flow. A batra a speakri se wani go bayeng. Da speakri se wani de go baya speakri de luku if a you want kotia luku. Mitaka kill this name in ngami. Mitak matewas mako wasi. Fayo sreka wansma. Ategi mitake fu you osreka sma da you go sreking. En dat na atepje sameji desma. Je moet laten voor het geestelijke. Het geestelijke die in jou woont. Het geestelijke die in jou woont. Probeer te communiceren. Het stukje van mens en geest. Dat is het stukje die velen van jullie niet kunnen. En daarom ben ik de eenvoudigste persoon. Ik loop niet naast mijn schoenen. Mi Lerie fu fikaji obia. Er is laatst, wan san vindt presi laatst, voor een bonumang, sa misbruik wa umasma. Jongen, even je de reactie. Ik vond het wel jammer, san vindt presi hier, hè. Was maar schreef je moest bij Flow komen. Flow maakt hier reclame, want als jullie lullen, jaag ik jullie gewoon weg. Damishitaki. Waloba no man. Kom in opspraak. De man botak luku stocking. Luku stocking. Bepaalde reactie voor bepaalde bonumang. Sa reageer onder een post voor amang.
Betrut tapu snuitjere. Betrut tapu snuitjere, want toe erg mora man. Toevallig gaat Tori fama lekkie. Toevallig gaat Tori fama lekkie. Dus toen kon doe leku wanga man asem. Ude fu gewoon ja. Ja tak ala metenya saba. Mana kon ni we charaning. Ude rustig jere. Dat na Tori no mo samu ataki. If you look bepaaldes mee reageer. Daarom reageer ik niet onder bepaalde dingen. Zeg ik me ai me luku. Omdat agron tapu disi verleidelijk. Agron tapu dis ala so tesi ekonai passie. Maar je moet stranga je schreefie. Je begrijpt, bepaalde mensen zijn zwak begaan, je trapt in bepaalde dingen. Ja, de verleiding is soms groot. Het is zo gekomen, maar je weet niet wat de oorzaak is daarvan. Ik was niet daar, dus ik ga niet erover praten. Begrijp je? Wat ook zijn na tiny in Sabie pay lekkie, dus tapi buka. Je verstaan? Dus dat na zijn en de kerkie man, Samichi reageert ook te onderaan. Utapu me voor, want alle de voorganger na meet man. Alle de pastor na meet man. Alla de dominee na meet man. Zo tapu mofo. Amorop bigie meet man na de wansan da erka. De non. Alla de non na fa dominee. Alla de non na de paspo, na de pastor. U tapu mofo ere. Misa familie, misa ap relatie ook toen we lopen naar pastor. De play op avonddienst. Zogenaamd, sane pasaja. Mi tegi altijd akwa nief be tegi mi taki. De abengo tek de vrienden fina oso. Daarbij go naar een das naar een Bijbel. Dan mag dat meisje wel groen licht krijgen om met broeder mee te gaan. Amatak flow, dan ben go mee naar de. De sabas ngif naks kase koloko, sane pasaja. Dat was het. Dus uno doe alsof. En daarom zie je dat mensen boos worden als je over de realiteit praat. Alla met die enya saba, maar dan kon je weet charaning. Ja? Alla met enya kasaba, maar dan kon je weet charaning. Dus a dondo Lerie, sawe kisi. Dat trauma e play winti deskundige. Trauma e vierde schreef mo gamang. U stop nanga dondo sani. Het is stommiteit. Het is de grootste stommiteit. A ingi pai for you. And one make me pot kasira ini. A ingi pai for you. A one tak me pot gewoon kotaki. En fano karing. Malasi watra. Dan a malasi watra me pot in you pai. A ingi pai voor you no want speculas. A wan gewoon fareta swampu fisi. Dan a swampu fisi mi pot in a pai voor you. A apuku wiri sa mi pot you. Apuku wiri voor you. And wan pompe yang a Florida watra. Apuku wiri wan soso kuno froku tei. Dan a soso kuno froku tei. Of nanga busi tei. Nanga dat no mo mi muspoteng. A pawinti sa mi prati voor you. En one make me prating nanga pawinti crossi. A pawinti voor you, a one me prating nanga mangrasi. Dan nanga mangrasi you must prating. A kromanti voor you. Temo was a kromanti voor you. Toch? A kromanti no wani taki temo wasing. Awa Taiwan pangine windi. Awa weerwang bijvoorbeeld. Awa weerwang banja kosu. A kromanti voor you. Te a one make me wasing. A kromanti no one make me wase in wan beki. A one make me wase uit wa udu prapi. Dan a udu prapi mim investeer jeng. So net me rego na strati. Me shita kwa tus me gwa kerki. A kes wat is mij hoi grimi. Hopelijk me shita de ma weer wa lo mooi cross gwa kerki ti de sonde. Hopelijk is da kama weer wa MP. A MP sawa weer is da kawa banya kosu aben weer wa skuin pani. Ama wat tibra kromanti da denk mi no sheng. Yeshi oblak tak afro say wakanga Bijbel dape. Yeshi da kawa libi aisa dene tapu. Wa libi aisa. E weer wa hak ne fitenitis. Aboy say play, aboy say pora Bijbel ne anu. Awer da sana moy wang. Da de me weer wa lo bombastis crossi ros grace. Da me weer wa ros grace broek da mo ako prik ne mo fodoro. Oblak say kawa jebri kata si de namang. Masana moy wang. Amigo chibri akantasi ina kerki. Wa de malere taka kantasi na wa hugri kantasa kantasi no bo. Ego dokker. Opra kes da ka vrouw weer wan bigie japon. Lek den Barbie jurkjes. Yes da ka wan kimono afro ben weri. Opla da ka wan kimono. Want afro ga kerki ye sha libi aisa fodune tapu. Ma afro weer wan mooi japon. Egwa kerki, a wife wiri, a weer wan zogenaamde bandje, terwijl afro ben weer gewoon wa feda.
Yeshi libi takawa libi obia de na vrouw tapu. U libi meer. U libi wanga de san funera. Huh? Ala de san dati na san sa Sabie. Amai weer wa MP. Ama ben weer gewoon wa banja kosu. Ama ben weer wa kamisa. Ama weer wa blaka broeku. Ga kerki. Yes taka broeku ne pas na ngamang. Ama ben weer wa kamisa. Begrijp? Dat na de sani meestal sa e gebeur in a winti bribi. Omdat a Lerie sa de ma e kisi. Da a Lerie e mek des ma traumatiseer. Mensen raken getraumatiseerd omtrent a winti geloof voor unu. Maar na de man sa kis Lerie meestal e traumatiseren unu. Worden getraumatiseerd door de domme dingen die ze ons leren. De stommiteiten die ze hebben overgenomen van hun grootouders. En daarom zie je dat onze winti geloof een standaard systeem heeft. If I ingif mi kon dansi, a ingif mi no dans van de tra ingi mus dansi, dat yo yera hoigri, a ingi futu feno boom. E u lip mera. Daarom ik van de jaso mine Jimmy schreef nog een titel. Ik ben een eye-opener voor jullie. Ik wijs jullie dat onze winti geloof een zeer mooi ding is. Maar je hebt een paar winti vervuilers. Sa ik zie les redelijk profeten. Je hebt een aantal winti vervuilers. Sa ik doe alsof de na basi voetrouwang. Je hebt een aantal winti vervuilers. Sa ik roko die ding. Trouwa i jeb ding. Trouwa e mek belofte tak na flow yogo. Na flow yogo. Maar de was hij bar soli tak na flow yogo. Ah, mi be was den tuere. Trouwang. Mi pur den kadoro. Sreka den di de dap den dofo. Dat is maar moest consolideren ding. Na man dat je go. Maar de vergiet dat kan misref de bekong. Laat jullie maar hè. Laat jullie maar. Laat jullie maar. Van de jas van mij abboeien. Ik was maar doen me wat boem. Mine vergiteren. Ik ben mensen dankbaar. Ik was maar doen me wat boem. En ook tiden na die mo play roko disma. Dat mo play bigie bonumang. Isap omesma. Sami pur konadoro. Tiden na die de roko. Tiden na die de lukumina wa ai. De lukumina wa ai sanobung. Ik kijk naar jullie. Ben lafuno. Mina still going strong. En mota oponesma ai. En wie is wou raak nou zaak? Mota oponesma ai. Dat na roko sagado Jimmy. Dat na verantwoord sagado Jimmy. Ja? Alamang. Sa e wins ogri Jimmy. Hij draait op 20 miljard lease in tapubaka. Omdat mi altijd a eerste sante in mi. Mi apwa creatief gomitisma. Mi ne denk negatief gomitisma. If je apwa negatief denki. Kom je toe aan trouwang. Je zit aquí na sem negatieve energie dat baka oppakt je. En dat is flow. Ja? Ik hoop dat ik jullie een beetje heb geïnformeerd. Omtrent a pisi Lerie nanga Sabie. Toch? Sabie. Grani fu Lerie. Sabie. Na bigie wan fu Lerie. If mi no ben Sabie. Mekwa oso. You no bo Lerie fu bouwa oso. If mi no ben Sabie. Fu borwa awan patu. Di yu muru. You no bo leer a patu dati. Fu yu lering fa imbor a muru dresi. Na sa a winti skrif di yu. Sa a obia leer yu. Nanga dat yo roko doro. En dat na a yepi sa weji alasma. En dat temi go na mi brada. Dat mi brada e leer meng. Tak opa be leer mi wan sani. Maar suma be leer opa na wan konfo. Dat wat er is x die mensen wees maak. Dan a yeye dati e leer you. Dat te alleen a yeye leer you taki kom. Mo borwa muru dresi. Want mijn oma had me geleerd. Mijn tante had me geleerd. Dat ik des massa e bord dresi gisma. Des massa e bord dresi gisma. Jullie hebben het geleerd van jullie voorouders. Ja? Jullie hebben het ook geleerd. Maar wie heeft ze geleerd? Want Sabie ben de. En na Sabie dati meestal. We tapu ai voor a realiteit. Dat na wan Sabie doen na Lerie. Maar Lerie no ka ouro moro Sabie is de grootste stommiteit. Dat mek met tegen dat te bepaalde sma eco live. Bepaalde sma eco die Lerie. Utapu radio uno archie ding. Het is vervuilend naar jullie toe. Die mensen zijn met geestelijke vervuiling. Het zijn geestelijke politieke mensen. Het zijn vieze politieke mensen. Winti politiek. Cultuur politieke mensen. Zijn er. Sa etjades ma opzettelijk go in een dwaalspoor. We leren van elkaar,
Maar leer ik me voor een pressie. En a pressie leer ik me voor een Sabie. Mi barodi te wan tradi baka. Ja? Ik hoop dat ik begrijp, Sami lego uit. Ik hoop dat ik leer.